Wij waren goud en gelukkig. En jij vertrouwde mij jouw allerzachtste hart toe. En daarmee had ik meer dan wie dan ook. Zij vindt mijn overhemden prachtig. Ze wordt treurig, omdat ze nog nooit zulke mooie kleren heeft gezien. Kon ze de tijd maar terugdraaien. Streep erdoor en opnieuw beginnen. Of ik denk dat dat mogelijk is? Hier ben ik terug.